Onlangs ist in der Nationale Assemblée der Wet Notarisamt goedgekeurd mit algemene 29 Stimmen. Parlementsvoorzitter Jennifer Geerling-Simons geeft aan wat het belang is van deze voor ons land zeer belangrijke wet. Voorzitter, de wet Notarisamt 2019 is onlangs aangenomen met algemene 29 stemmen. Wat is het belang van deze wet precies? Het belang van die wet voor die samenleving is echt groot. Laat me dan heel kort de geschiedenis van die wet vertellen. Het is dat ik in mijn werk als parlementariër over zoveel jaren, u weet, ben al een hele tijd in het parlement, bezig ook met burgers. En je kwam toch veel problemen tegen. Waarbij soms overeenkomsten werden gemaakt voor burgers. En je ziet duidelijk dat die burger helemaal niet begreep waar dat ding over ging. Ik heb het voorbeeld nog aangehaald van een oude baas, een meneer, die dacht dat hij een schuldbekentenis tekende. Maar achteraf, toen ik al zijn papieren kreeg, bleek dat hij een geweldige sterke machtiging had getekend voor degene die hem 3000 of 3500 SRD had geleend. En die man is zijn huis verloren. En zo heb, terwijl hij het wel heeft terugbetaald. En zo heb je heel wat zaken die in de loop der jaren aan je zijn voorgelegd. Waarbij toch wel notarissen in gebreken blijven om aan burgers te zeggen wat de gevolgen zijn van het tekenen van zoiets. Wat gaat gebeuren als je tekent? In de wet staat wel, of stond wel, dat ze moesten voorlezen en zo. Maar de mensen, zelf geschoolde mensen, als je naar de notaris gaat, een soort akte. Je begrijpt echt niet alles wat het betekent. Die notaris moet verplicht zijn om je precies uit te leggen. Van als je dit ding tekent, ga je dat met je gebeuren, dat gaat gebeuren, dat gaat gebeuren. Dus precies uitleggen aan die burger, wanneer je tekent, wat het gevolg is ervan. En ik heb een hele tijd daarmee rondgelopen. We hebben gewacht op een integrale wijziging eerst van de wet, want dat moest al gebeuren. Toen dat niet echt kwam, heb ik het initiatief genomen en samen met enkele anderen gewerkt om dan tenminste die twee artikelen te wijzigen. Eén, meer notarissen te hebben, want ook die berichten had ik van verschillende mensen die met notarissen werken, dat sommige notarissen met klerken werken in plaats van kandidaat-notarissen. Dat sommige kandidaat-notarissen bijna eigenlijk met pensioen gaan en ze worden nooit notaris, want er is geen plaats. En dat in het algemeen eigenlijk, als ik kijk naar de dienstverlening van notarissen, dus wat ze voor ons moeten of kunnen doen allemaal, dan zie je dat het gaat voornamelijk om verkopen van huizen en dat soort zaken. Maar je hebt ook dingen als huwelijkse voorwaarden, je hebt testamenten die gemaakt moeten worden. Vooral die voorlichting over die testamenten. Is belangrijk voor Suriname dat je niet zoveel boedelkwesties krijgt. Maar dan moeten die mensen ook die voorlichting krijgen. Dus de notarissen zou ik proactief verwachten dat ze ook uitleggen wat hun werk is en waarvoor die burger bij ze kan komen. En natuurlijk adviezen. Dus alles bij elkaar genomen hebben we gezegd nee, we hebben te weinig notarissen. En hebben we dan met de juristen van DNA die twee artikelen voorbereid. Als initiatiefwet heb ik dat ingediend samen met de anderen. En toen we het eenmaal hadden ingediend, en dan vragen we aan de gemeenschap, aan de overheid, toch, wie heeft feedback, wie wil commentaar leveren, vereniging van notarissen, PG, noem maar op. En in dat proces was plotseling iedereen zijn mening van het is jammer als we eenmaal die wet gaan aanpassen, dat we alleen dat gaan doen, laten we eigenlijk alles wijzigen wat moet worden gewijzigd. Ze hebben ons toen gevraagd als initiatiefnemer of we bezwaar hebben. Ik zeg absoluut niet, ik vind het heel goed. En toen is dat pad van die wet begonnen. Maar die wet is dus heel erg belangrijk, want behalve dat nu het aantal notarissen groter kan zijn, behalve dat die notaris toch meer gedwongen wordt om jou als burger uit te leggen wat de gevolgen zijn van die handtekening die je gaat zetten, hebben we ook nu verschillende andere dingen ingevoerd. Er is ook een tuchtcollege. En er is weer, de vereniging is er al, maar is nu geformaliseerd. Dus het is nu formeel geworden. Als notarissen fouten maken, heb je nog een hele tijd de mogelijkheid om een klacht in te dienen. Dus die burger is ietsje beter beschermd. Maar ik zal ook zeggen, ook de goede notaris, de notaris die het goed meent, is ook beschermd. Omdat de regels duidelijker zijn. Als de burger, voorzitter, nu niet tevreden is met de behandeling via de notaris of het niet eens is met de inhoud van een akte. Wat kan die burger dan nu doen? Is er een beroepsmogelijkheid? Ik hoorde u praten over een
een tuchtcollege? Ja, kijk, als je begrijpt wat die akte is, die notaris legt je uit en het is iets anders dan wat je dacht, dan moet je niet tekenen. Als er toch iets verkeerd zou zijn uitgelegd of het is, iets is niet goed gegaan en je ontdekt achteraf van hey, dat ding is niet goed gedaan en je gaat misschien naar die notaris, maar het wordt niet opgelost, dan kan je naar het college, ja, naar het tuchtcollege. Het parlement heeft sowieso, en ik denk de initiatiefnemers, hebben hearings gehouden met relevante actoren. Zijn alle insteekjes meegenomen, zeg maar, in die wet? Dus er zijn twee dingen. De initiatiefnemers en de commissie. Wanneer de wet is ingediend, dan gaat de commissie automatisch verschillende mensen of groepen horen. En dat heeft de commissie ook gedaan. Ik had u al verteld dat daarna de commissie had gevraagd aan de initiatiefnemers om de vele wijzigingen die daarna zijn binnengekomen, om de wet integraal te wijzigen. Of de initiatiefnemers eens waren om hun wet dan aan te passen. En we waren eens. Dat waren de Vereniging van Notarissen en Kandidaat Notarissen, Justitie, de PG, noem maar op. Verschillende groepen en instanties zijn gehoord door de commissie. Toen wij de wijzigingen hebben gezien, als initiatiefnemer heb ik de wijzigingen gezien, waren we natuurlijk niet met alles precies eens, want dat hoeft ook niet. Bijvoorbeeld, er waren voorstellen gekomen om niet naar 50 te gaan, maar naar 30. In plaats van wat we nu hebben is 20, toch? En na overleg met andere actoren, verschillende actoren hebben wij ook als initiatiefnemers gehoord. Bijvoorbeeld verschillende deurwaarders, allerlei mensen die met de notarissen ook werken en anderen die belang hebben bij de notaris. En we kregen van de gemeenschap ook e-mail, gelukkig. Je ziet dat mensen luisteren naar die openbare commissievergadering en dan kunnen ze soms een e-mail voor ons sturen met adviezen of vragen en dat hebben we ook binnen gehad. En we hebben weer gesproken als initiatiefnemers met de Vereniging van Notarissen en Kandidaat Notarissen en anderen. En we hebben uitgediscussieerd, want wij zeiden dat we toch voor die 50 wilden gaan. En we hebben uitgelegd waarom. Omdat in eerste instantie maar 17 kandidaat notarissen dus nu benoemd kunnen worden. En laten we zeggen dit jaar, volgend jaar. Want die zijn dan al zover. Er zijn nog 3 of 4 die kunnen in de komende jaren benoemd worden als ze klaar zijn met hun stage. En daarna moeten mensen als kandidaat notaris gaan werken. Dus je krijgt toch een geleidelijke vermeerdering van het aantal, hoewel je het nu op 50 hebt gezet. Dus dat zijn die onderhandelingen die je als het ware voert. De een brengt een voorstel, geeft een argumentatie. Je hoeft het niet altijd eens met elkaar te zijn. Jij brengt weer je voorstel en zo komt die wet tot stand. En we moeten zeggen dat we uiteindelijk heel veel hebben gehad aan de gesprekken met de verschillende autoriteiten en ook met de Vereniging van Notarissen, ook met kandidaat-notarissen gesproken. Allemaal hebben we gesproken en uiteindelijk zie je dat die wet dan zijn vorm heeft aangenomen. Dan merk je dat we dan in de plenaire vergadering met het parlement gaan. Dan hebben leden nog vragen of opmerkingen. Daar praat je weer over, de regering komt in, wij zijn ook ingekomen. En uiteindelijk zet je de puntjes op de i, zullen we zeggen. Dan maak je die wet helemaal zoals iedereen het dan goed vindt. En dan hebben we het kunnen aannemen. Komt het vaak voor, voorzitter, dat burgers hun input geven aan het parlement wanneer er een wet in behandeling is? Het komt voor, ja. Het komt niet bij alle wetten voor. Maar sommige wetten, kijk, bij alle wetten worden mensen uitgenodigd door de commissie. Ze geven ook door aan het parlement welke instanties ze allemaal gaan horen. Maar soms zie je bijvoorbeeld ik dacht dat het was bij de wet op de jaarrekening. Dan schrijft iemand en zegt, kijk, ik ben zo iemand, ik ben zo'n accountant, maar ik wil ook een persoonlijke visie geven. Dan wordt die ook uitgenodigd. Of mensen sturen e-mail. En wij hebben nu een plan in werking om toch het zodanig te maken dat mensen nog gemakkelijker feedback kunnen geven aan ons als ze willen, als er wetten in behandeling zijn.
Bijvoorbeeld de wet Nationale Woningbouwfonds die ik straks heb. De openbare commissievergadering gaan we straks afronden. Heb ik ook van burgers feedback gekregen. Toch? De burgers die hebben het gehoord en ze stellen vragen. En we hebben het garantiefonds. En dan zijn er burgers die zeggen ja, jullie maken voor zo'n groep dat garantiefonds. Kan het ook niet voor andere groepen. Dus je krijgt wel feedback van burgers. Terug naar de wet, notarisambt 2019. Mogen we nu aannemen, voorzitter, dat de onduidelijkheden zijn weggenomen met deze wet? Als het gaat om zeg maar, de klachten die burgers af en toe hadden op het functioneren van zeg maar, enkele notarissen? Ja, het was niet af en toe. Gelukkig zijn natuurlijk notarissen hun werk gewoon goed doen. Maar wanneer zo iemand als een notaris het werk niet doet zoals het behoort, dan heeft het grote gevolgen voor mensen. Toch? Net als zo'n dokter. Als je het werk niet goed doet, dan heeft het grote gevolgen. Maar jouw financiële leven en je sociale leven, wanneer dat aan flarden geschoten wordt door een verkeerde acte of iets, dan heeft het grote gevolgen voor misschien generaties. Mensen verliezen hun huizen, ze verliezen hun erven. Notaris is erg belangrijk. En ik denk dat na die wet dus er meer voorwaarden zijn geschapen, maar er is ook iets in ons land. Burgers moeten meer voorlichting krijgen in het algemeen. Wanneer die burger naar die notaris gaat, of naar die dokter ook, dan zitten ze, ze durven niet te vragen, ze durven ook niet op te komen. Van, hey, ik begrijp het niet, is dit wel goed? En burgers moeten dat ook leren. En ik denk persoonlijk dat een rol daarin is voor onderwijs is weggelegd. We geven onze kindertjes van de zesde klas allerlei voorlichting enzovoorts, natuuronderwijs. Maar je moet kinderen die dan naar VOJ gaan ook wat voorlichting geven over dingen als bankieren, over als je een keertje naar de notaris moet, wat is een testament. Deze dingen moeten we onze kinderen ook leren. En wat je moet doen als je naar de dokter gaat, of naar de notaris, of naar de advocaat. Hoe je je vragen moet stellen. Dat zijn toch belangrijke dingen. Want je kan niet alles weten als burger. Daarom ga je naar deze mensen, toch? Ze hebben adviezen. Maar je moet dan wel kunnen vragen. En als je denkt dat iets niet goed is, moet je het ook zeggen. Je moet het ook echt vragen. En zeggen van, begrijp dit niet. Leg me uit. Saupsa. Ik heb mijn teken als aan die zie. Notaris, saupsa. En dan moet die notaris je vertellen wat er gaat gebeuren. En als er toch iets fout gaat, dan kan je naar het college gaan.